plaatsen Engeland actief is. Coach. En hier Haiti tegen Canada. En Canada heeft afgetrapt. Voor de inlopers. Dit is buitenspel, lijkt mij. Wel op dit moment. Komen ze los? Ja, één handje gebruikt. Voor Borjan die last heeft van zijn hoofd. De schot is daar, maar gaat naast. De schot is daar, maar gaat naast. Basile. Junior Hoilett. Het schot is daar. En de redding evenzeer. Nog even. Dan zijn ze bij Haiti niet op te letten. En daar wordt genadeloos gebruik van gemaakt door Jonathan David. En zo komt Canada op een 1-0 voorsprong. Het is de 18e minuut van deze wedstrijd. Het wordt Davies. Het wordt Davies. En die schiet hem op de lat. Zodat het ook duidelijk wordt waarom Davies. Voor Junior Hoilett. Schot van ver. Een rare redding. Of niet. Dan wordt het 2-0. Het al 5 in had liggen. Cavallini maakte de 4 tegen Cuba. En eentje. Dus is hier Placide gezien. Niets. Oeh, dat is close. Ik denk dat de linksback te laat stapt. Ja, en schiet hij maar weer eens. 3, 4 man, 5 man. En dit is aardig ingeschoten, zeg. Goede redding van Borjan. Guerrier. En aan de andere kant is het Placide die juist op tijd uitkomt. Dus een vrije trap. Gaat naast. Had Borjan al gezien. Van Hervé Bas. Langs geglipt door Alex Christian. En deze kopbal gaat net naast. Zijn zesde van het toernooi. En 10 minuten later. Haiti heeft afgetrapt. Zei hij de 3 groes. Goed naar binnen gekomen. Jonathan David. En hier plaats. Corner van Basile. Mooie afdraaien. Dat was wat kort, jongens. Ja, en dus de fout. En dus de 2-1. De terugspeelbal is te kort. Maar hij ook een beetje halfzacht. En dan is het 2-1. En dan is er nog wat mogelijk. Want het is de vroege goal. Osorio, terug Hoilett. Dit is mooi, maar net naast. Doelpunt op. Deze vrije trap. Sterk zijn ze in de lucht. Groot zijn ze namens. En hier. Bal naast gelopen. Ik denk door Gefraar. Deze nummer 6. Dat zou het kunnen worden. Hier tussen de beide linies helemaal vrij. Cavallini. Waarom krijgt Haiti bouwen aan iets? Zo. Nazon. En dit is een penalty. Er staat Limmer naar de keeper te kijken. En het is 2-2. De benutte strafschop van Hervé. Je kan met je billen scoren, dat mag. Dus het is terecht. Een verbazing.